daar komt hij. Ja. Hoppa. Ronderen. Ja, Cas, aan dikke gelegenheid heeft hij ook geleden, zie jij met Begos, best Ja. met Begos. Ja, heb ik inderdaad initiatief genomen omdat in onze regio, ik woonde toen in Holten bij mijn ouders nog, we gingen steeds meer knotwilligen weg, die scheurden uit, die worden niet meer onderhouden, beter gezegd. En toen hebben we met nog een paar mensen eigenlijk de werkgroep opgericht en dat is blijven bestaan. Alles wat eraf geknipt is aan de kant liggen. En dat is geen zwaar werk. Wie is met de aanwas van de jeugd? Komen ze bij de knot? Ja, dat is een zwak punt inderdaad. De jeugd vind je het wel fijn voor ons, hè? Maar echte aanwas, dat we ze bij de werkgroep kregen, dat is wel een punt van zorg. Die zijn niet alleen met een studie bezig, maar ook met de zaterdagwerk. Of ze zitten bij de voetbalclub of bij de tennisclub en weet ik veel, overal bij. Ja. Ik zou heel blij zijn met nog wat jongere aanwas. En nu zijn mijn kinderen jongvolwassenen en willen ze wel weten wanneer de knotgroep weer bij elkaar komt. Maar doen ze er eigenlijk niks meer met. Omdat ze met andere dingen bezig zijn. Ja. Maar ik ben vroeger met de kinderen altijd hier geweest. Ja. Dus, en die hebben het er nog over. Dus, Ja, ze hebben het erover, maar ze knotten niet met. Ja, ik heb het idee dat dat weer komt. Als nu zijn ze rond de 20. Ik denk dat dat weer komt. Dat is een goede basis gelegd voor de toekomst. En bijvoorbeeld als je kijkt naar de natuurwerkdag, dat is een uitgelezen dag om een keer gaat gewoon ervaren. Waar dan ook echt aandacht is voor de kinderen en wat kunnen ze erin doen. Ja. We werken goed, maar het is geen jaagwerk, dat moet ook niet. Het werd rustig aan gedaan, er zijn altijd gezellige momenten bij. Er zijn altijd mensen die vertellen een anekdote of we zien gaat in de natuur. Of we zien een vogel, er werd aandacht aan besteed of viveur. Waar ze net een nest van de horenaar. Ja. Dat is ook interessant, daar moeten we wel respectabele afstand houden. Oh, ja. Maar ja, dat zijn toch ook mooie natuurmomentjes. Ja. Heren, de soep is klaar. Dat moet eigenlijk een man doen, kom op. Zo. Ben je bang dat ze soep op je Hete soep op mijn hoofd valt? Echte soep en slecht is niet hetzelfde. Nee, wat is het verschil dan? Echte soep die maak ik 's morgens en dan eet ze dezelfde dag. En slecht moet een nacht over doen. Als het er allergij in dat is? Of, Nee, dan dik die in. Oh, Dit is één van de pluspunten waardoor dat al 50 jaar bestaat. ja. Als we dat niet houden, wordt het een stuk lastiger geweest. Ben ik van Kijk eens overtuigd. als de man stil wordt, dan moet ze gaan opzetten. Deze komt van de welkom. Hier, wat is het geheim van je recept? Moeren, unnen, erwten, pork, het selderie. Vroeger kochten ze de selderie knol met groen eraan en nu snijden ze het groen er vanavond, moest ze aan een paard kopen. Ja, dit